5 nachten slapen en dan kunnen we FIFA 21 streamen, video's maken en noem maar op. En ik heb de afgelopen 2 dagen geen transfervideo gemaakt, omdat er iets minder transfers zijn dan normaal. Maar goed, ik heb al die transfers opgestikt en dit zijn de laatste paar weken, de laatste 2-3 weken van de transferperiode en richting de transfer deadline day gaan er wel veel transfers komen en daar ga ik jullie vandaag alles over vertellen. Hopelijk heb jij zin in deze video. Abonneer nou even op Twinity en doe dat blauwe duimpje omhoog. Laten we gaan voor de 1000 likes en laten we maar heel snel beginnen. Als jij nog voetbalshirtjes wil, ja weet je, het kan nog altijd op voetbalcpnl.com. Veel mensen bestellen ze, zijn al ondertussen meer dan 1000 bestellingen geweest op de site. Via mij ook allemaal. Na shirts kan je ook de broekjes krijgen, full kit wenker. Je kan daar ook bedrukking op zetten met nummers, namen, noem maar op. Meesuit, nummer 10. Je kan het allemaal krijgen op voetbalcpnl.com. Ook trainingspakken. Het is allemaal legit. En mensen die zich afvragen en zeggen in de comments dat het niet zo is. Nou ja, ik krijg nooit klachten binnen op mijn mail. Mensen commenteren alleen maar die hebben geen bestelnummer, niks. Dus ik geloof er, als ik heel eerlijk ben, niks van. En als er al meer dan 1000 bestellingen zijn geweest en het zou allemaal nep zijn. Ja, lijkt me wel heel sterk dat ik het dan nog altijd zou promoten en iedere maand shirts van hun krijgt. Maar goed, ben je niet geïnteresseerd? Haal ze vooral niet. Als je ze wil, link is erboven in de beschrijving. Voetbal-nl.com en met de kortingscode Timo krijg je een extra kleine korting van 15% bovenop de aankoopprijs. We beginnen weer met Kerk. Daar heb ik een vorige video ook mee begonnen. Was toen ook de eerste speler die ik besprak. Maar nu is het dus zo dat niet alleen Cagliari en Hellas Verona geïnteresseerd zijn in Kerk, maar Leeds United lijkt ook een sterke interesse in Kerk te hebben. Ja, de Telegraaf kwam hier weer naar buiten dat Leeds United de beste papieren heeft, op pole position ligt en interesse heeft in Kerk. Ja, weet je, Utrecht wil 10 miljoen. Ik denk dat Leeds United wel de eerste club is die dat kan betalen voor de aanvallen van Utrecht. Want ja, ze hebben toch wel meer geld dan Cagliari en Hellas. En Cagliari heeft ook nog eens net Godin binnen. Niet dat hij geld kostte, want ik geloof dat hij bijna transfervrij was. Maar toch, dat is ook wel een hele dure speler qua contract. En als zo'n Kerk voor 10 miljoen ook nog eens moet komen, lijkt mij de kans dan toch inderdaad het grootste dat hij dichtbij een akkoord is met Leeds United, wat de Telegraaf dus zelf ook meldt. Ja, we blijven bij Leeds United, want ook Tuin Koopmeiners wordt gelinkt aan een transfer naar Leeds United. Dit staat vooral in Engelse sportkranten, niet gemeld door de Telegraaf, daarom is de kans ook kleiner. En het komt eigenlijk ook wel deels omdat Pablo Hernandez geblesseerd raakte voor de wedstrijd tegen Fulham, waardoor er eigenlijk weer een plekje op het middenveld vrij kwam. Nou ja, Koopmeiners zou natuurlijk nu dan misschien wel eerder kans maken op een basisplek omdat Hernandez geblesseerd is. Zodra Hernandez terug is, zou die moeten concurreren met hem, maar ook met andere middenvelders zoals met Klieg, die ook bijvoorbeeld speelt op het middenveld van Leeds. Die heeft lang in de Eredivisie gespeeld, of Klieg van Twente, Utrecht, ik geloof ook PEC Zwolle, dus dat is best een bekende speler in Nederland. Een exact bedrag wordt er niet genoemd, maar ja, waarschijnlijk is het rond de 10 miljoen pond, rond de 12 miljoen euro. Koopmeiners zou die waarde hebben en ik denk niet dat AZ hieraan moet toegeven. Koopmeiners als belangrijkste speler van AZ, kunnen we toch wel zeggen, aanvoerder. En ja, weet je, het is op zich wel een prima stap, want als je in de basis kan spelen bij Leeds United zou dat mooi zijn. Maar toch, ik zou het niet doen. Ook Villarreal zou interesse hebben in Koopmeiners, maar ik denk dat hij nog een seizoen zal blijven bij AZ. Ruben Dias wordt al heel vaak gelinkt aan een transfer. De verdediger van Benfica lijkt een enorm groot talent te zijn en werd al eerder gelinkt aan ploegen als, ik geloof, Juventus, Manchester United. Letterlijk aan iedere topploeg is Ruben Dias wel een keer gelinkt geweest, maar nu lijkt het eindelijk te gaan gebeuren. Zijn overstap naar de Europese top. Manchester City lijkt deze verdediger bijna 100% zeker binnen te hebben. Koulibaly lijkt dus niet meer te gaan lukken. Koulibaly lijkt te veel waard te zijn of te veel te moeten kosten volgens Napoli en dus is City verder aan het kijken. Ze zijn daarbij uitgekomen op 2 spelers. 1 is dus Ruben Dias. De andere is Koundé van Sevilla. Maar dit is al een afgewezen aanbieding. In totaal komt het trouwens uit rond de 55 miljoen euro. Niet per se 60. Maar ja, weet je, Fabrizio Romano zegt dat het rond de 55 miljoen is. Onderdeel van deze deal is dus ook dat als Dias naar City toe gaat, dat Otamendi dan een transfer naar de andere kant maakt. Dus die zou dan naar Benfica gaan. Dan zie ik hem op zich ook best wel spelen. En ja, voor de rest is de value in totaal tussen de 55 en 60 miljoen. Dus op zich een logische transfer. En ik denk dat alleen dit geaccepteerd zou moeten worden door Benfica. En dat horen we dus in de komende paar dagen. Ook nieuws vanuit Juventus. Douglas Costa leek hem eens in een stroomversnelling te zitten richting Wolverhampton, die heel erg actief zijn op de transfermarkt, want die hebben ook al Semedo gehaald. Maar er is nog geen officiële aanbieding geweest. Dus
deze nieuwtjes zijn eigenlijk heel erg opgeblazen, want er is geen akkoord, er is geen aanbieding en dus is het nog afwachten of Douglas Costa daadwerkelijk die overstap naar Wolverhampton kan maken. Wolverhampton zou naar verluid rond de 20 miljoen euro maximaal willen betalen. Juventus wil hem kwijt, dus op zich zou het wel een logische transfer zijn. Maar ja, wil Wolverhampton nog wel een nieuwe speler kopen? Ze hebben natuurlijk heel veel geld gekregen van Diego Jota, die naar Liverpool is gegaan, die ook een beetje die linker flankpositie heeft, maar ook meer in de spits speelt. Op zich zou het wel een opvolger daarvoor kunnen zijn. Wolverhampton heeft het geld en het is waarschijnlijk ook wel een speler die daar past. Dit is nu nog altijd afwachten of er daadwerkelijk een aanbieding gaat komen, maar momenteel is er nog niks concreet. PSV doet goede zaken, je kan zeggen wat je wil. Buiten die rare keeperswissels en zo doen ze echt oprecht goede zaken. PSV heeft dus Max gehaald, wat ik toen al zei, lijkt me echt een geweldige speler. Hij lijkt het tot nu toe ook goed te doen en ik ben benieuwd of hij die lijn kan doorzetten. Maar nu lijken ze Sangare van Toulouse te halen en dat zou echt een toptransfer zijn. 9 miljoen euro, het zou bijna rond zijn en ik weet niet hoe PSV Max heeft kunnen halen, maar ik weet ook niet hoe PSV deze Sangare heeft weten te halen dadelijk, want besef even, hij speelt al 3 jaar in de League 1 bij Toulouse. Nu is Southampton, Premier League ploeg, geïnteresseerd, maar toch weer PSV hem te halen. En dit is bijna hetzelfde verhaal als bij Philip Max. Hij speelt bij Augsburg, top, of ja, niet top in de Bundesliga, maar hij speelt in de Bundesliga, een topcompetitie. Kan dan waarschijnlijk ook een transfer binnen de competitie maken, maar ook hij komt toch naar PSV. Ik denk dat ze daar toch met een heel concreet, groot en goed plan bezig zijn, want anders kunnen dit soort spelers niet komen. Ja, en over deze Sangare speelt dus al 3 jaar in de League 1, gewoon basis bij Toulouse. Vorig jaar kwam hij geloof ik tot een stuk of 6-7 doelpunten op het midden veld in een heel seizoen. Dat is best prima. En ik denk dat het echt een hele goede transfer is voor PSV, die daarmee het middenveld ook een beetje rondmaken. Slecht nieuws vanuit Rotterdam. Berghuis kan toch misschien een transfer gaan maken. Niet dit jaar, maar begin volgend jaar zou hij zomaar direct weg kunnen gaan naar Inter Miami. Ja, Beckham is geïnteresseerd. Dat is de eerste concrete ploeg met interesse in Berghuis. Is hier meer informatie over momenteel? Nou, Berghuis zou dus naar verluid voor maar rond 8 miljoen weg kunnen gaan. Omdat hij vorig jaar een nieuw contract heeft gekregen met deze uitkoopsom erin. Daar heeft Feyenoord waarschijnlijk heel veel spijt van. Maar dat moesten ze doen, omdat hij anders waarschijnlijk een transfer naar PSV had gemaakt vorig jaar. Nou goed, dat is toen gebeurd. En nu is Feyenoord dus heel bang dat hij nog altijd net voor het einde van de transferperiode weg kan gaan. Nu lijkt het wel dat Berghuis, want anders zou hij echt een flikker zijn, dit seizoen nog blijft. En dat hij daarna weggaat. En Inter Miami is dus echt de enige, en de eerste, laat het zo zeggen, concreet geïnteresseerde ploeg voor het halen van Berghuis. En het zou een goede transfer, een leuke transfer zijn als hij daarbij kan gaan spelen. Samen met Higuain, samen met Matuidi. En ja, hij past er misschien ook wel thuis. Ik zou die transfer absoluut maken als ik Berghuis was. Prachtig, voetballen in Miami, de MLS. En voetballen met grote namen en bij de ploeg van Beckham. Best een leuke transfer. Aouar, gaat hij nou definitief naar Arsenal? Er is veel rondom Aouar momenteel, want het lijkt dan toch wel te gaan gebeuren. De middenvelder die Arsenal heel graag wil, is dus Aouar. En ook Thomas Partey wil heel graag naar Arsenal. Of ja, Arsenal wil hem heel graag hebben. Dat zijn gewoon de twee namen op dat lijstje. En het leek niet te gaan gebeuren. Thomas Partey sowieso niet, omdat Atletico hem echt wel houden. Maar bij Aouar kan het nu wel. Oké, er is dus een aanbieding geweest van 32 miljoen pond. Dat is precies 35 miljoen euro. Deze heeft Olympique Lyon afgewezen. Daarvoor was er ook al een aanbieding van ook een bedrag met Guendouzi erbij. Die heeft Olympique Lyon ook afgewezen. Maar het zou dus nu zo zijn dat de vraagprijs van Olympique Lyon van 60 miljoen euro omlaag gaat naar tussen de 36 en 41 miljoen pond. Dat is dus rond de 40 tot 45 miljoen euro. En dat is best wel laag, maar het is nog niet officieel geboden van Arsenal. Directeur van Olympique Lyon heeft ongeveer een uur geleden dan weer gezegd dat die 40 miljoen te laag zou zijn. Dus waarschijnlijk zou het dan wel echt rond de 45 miljoen moeten zijn. En dat is wel een flinke verlaging in de prijs. En Arsenal moet gewoon echt dat geld gaan trekken als ze een speler van de klasse die Aouar heeft willen kopen. Het is een enorm jonge speler, enorm talentvolle speler. En het is logisch dat hij die prijs heeft. Het is echt enorm logisch. Dus Arsenal moet of betalen of stoppen. En we sluiten af met een heel raar nieuwtje die ik op meerdere sites zie staan. Ansu Fati. Hij heeft een enorm groot
grote aanbiedingen kregen. En als ik heel eerlijk ben, vind ik dat een beetje onzin. Ansu Fati, ja oké, super vet, super ziek hè. Enorm jong en hij lijkt echt de top te gaan bereiken. Zou misschien wel de nieuwe... Kan hem niet de nieuwe Messi noemen, maar wel... Als hij die enorme potentie die hij heeft blijft laten zien... Dan zou hij in principe binnen een paar jaar wel de top kunnen bereiken. Net zoals Mbappé dat ook heeft laten zien. Dat is wel zeker waar. Maar het is belachelijk dat er nu dus twee aanbiedingen op Ansu Fati zijn geweest. Dat melden verschillende... kranten in Spanje. Eentje van 100 miljoen en eentje van 125 miljoen met een bonus van 25 miljoen. In totaal dus 150 miljoen euro. De ploeg die deze aanbieding gedaan zou hebben is niet bekend. Dit is dus volledig anoniem als we het moeten geloven. Het enige wat bekend is, is volgens de pers dat Manchester United interesse heeft in Ansu Fati. Manchester United is sowieso op zoek naar een aanvaller, dus op zich lijkt me dat wel een 1 plus 1 is 2 situatie, laat ik het zo maar even noemen. Een logisch gevolg dat United dan gelinkt wordt aan een transfer. Nou, Barca doet deze transfer sowieso afwijzen tot nu toe. Die willen de ontwikkeling van Ansu Fati bijhouden. En als hij daadwerkelijk dat enorm hoog niveau weet te halen, dan is hij meer dan 200 miljoen waard, net zoals Mbappé dat momenteel ook is. En ja, weet je, Barcelona kan dat geld wel heel goed gebruiken. Met 150 miljoen zouden ze misschien meteen schuldenvrij zijn. Maar het is beter dat... Dat ze hem nog even houden, dat snap ik wel. Want het is zo'n enorm jonge speler en zo'n enorm groot talent. Dus ja, we houden het in de gaten. Maar voor nu lijkt het nog altijd een beetje onzin te zijn. En laten we maar hopen dat Ansu Fati zijn potentie kan laten zien dit jaar. En dat hij het stokje van Messi nu al kan overnemen. Nee, dat lijkt me heel sterk. Hey, hopelijk vond jij het een leuke video. Heb je een blauwpje omhoog gedaan? Geabonneerd op Twinity. Doe dat nou. FIFA 21 komt er bijna aan. En hopelijk zie ik je de volgende keer weer terug. Jongens, de ballen laat ze niet vallen. Tot de volgende keer. Joejoe.